Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Dat doen we vanuit de plaats Habai, tenminste. Voor het gebouw staan we nu. Achter ons ziet u ook de ingang van de aula. Daarover later meer. Nu beginnen we met het nieuws. Politie verricht verschillende invallen. Vanochtend heeft de groep autoriteiten, bestaande uit onder andere het wijkrecherche, het overvalteam en het joyridingsteam, overgegaan tot gerechtelijke invallen op verschillende locaties op Curaçao. Er werd een woning aan de Willem Hooijenstraat in Brievengat doorzocht en ook in Mahuma, waar een arrestatie is verricht. De politie geeft nog niet veel informatie, maar het lijkt te gaan om een bende die wordt ontmanteld, die zich schuldig heeft gemaakt aan het diefstal van goederen uit woningen in aanbouw. Zoals u wellicht nog herinnert, op 13 maart heeft de politie gevraagd de gemeenschap te helpen naar aanleiding van een diefstal van verschillende shutters, van verschillende ramen bij een huis aan de Mahumaweg. Het is niet helemaal duidelijk of die daarmee te maken heeft, die zaak, maar het lijkt er wel op. In ieder geval gaat het om een bende die ramen en dergelijke steelt bij bouwplaatsen. En op deze manier zijn ze ontmanteld, zo is de gedachte. Middelhof, de regering heeft de les geleerd. Dat zegt minister Roderick Middelhof. Dat zei hij gisteren in het parlement tijdens een vragenuurtje, waarin hij onder meer inging over de Makutu Basico, de basismand. Volgens de minister heeft de overheid lessen geleerd uit het verleden. Prijsbeleid kan niet eenzijdig worden uitgevoerd zonder rekening te houden met de marktrealiteit en zonder de betrokken partijen bij te betrekken. Daarom werd gisteren bekend dat er een nieuwe regeling is getroffen samen met de agenturen voor de komende periode dat de basismand in werking blijft. Volgens McWilliam zijn de prijzen enorm gestegen. Tijdens de vergadering in het parlement van Curaçao zei de fractieleider van de Man-Pin-fractie, Giselle McWilliam, dat zij heeft vastgesteld dat na september vorig jaar de bevolking van Curaçao niet langer geniet van de bescherming van het basispakket. En dat heeft een situatie gecreëerd waarin de maximale prijzen die eerder golden niet langer van toepassing zijn. En dat heeft geleid tot een enorme stijging van de prijzen. Volgens haar bagatelliseert de minister van Economische Situatie door te stellen dat er slechts sprake is van prijsstijgingen van 1 of 2%. Maar voor mensen met een laag inkomen telt elke cent. Het had beter geregeld moeten worden. Nu is er een akkoord, maar waarom heeft de regering niet eerder de bestaande basisregeling verlengd? Zo vroeg McWilliam zich af. Die benadrukt dat de prijzen enorm zijn gestegen. Aan de andere kant, nu deze nieuwe regeling is ingevoerd van de basismand, van de Makutu Basico, zijn de stijgingen wel weer tegengehouden. Maar ja, zoals ze zegt, elke cent telt. Inbraak in kantoor TUI op Hato. In de vroege uren hebben autoriteiten melding ontvangen van een inbraak in het kantoor van TUI op luchthaven Hato. Er zijn camera's rondom de locatie geïnstalleerd, maar toch wisten de daders erin te slagen een deur van een kantoor open te breken en hebben ze aanzienlijke schade aangericht. In het kantoor bevindt zich een kluis, maar die hebben ze niet weten te bereiken. Er wordt vermoed dat tijd een rol heeft gespeeld. Ze gingen dus voor de kluis, maar dat heeft ze uiteindelijk niet kunnen bereiken. Zowel de politie als een beveiligingsbedrijf kwamen ter plaatse, maar de personen die verantwoordelijk zijn voor de vernielingen waren toen al gevlucht. Het is nog niet bekend wat er allemaal is meegenomen, maar de zaak is in onderzoek. 4 jaar geëist tegen verpleger, daar schrijft de Extra vandaag over. De advocaat-generaal heeft gisteren opnieuw 4 jaar gevangenisstraf geëist tegen WM van 38. Hij is verpleger. In eerste aanleg is hij al veroordeeld tot 4 jaar gevangenisstraf en nu in hoger beroep is er opnieuw deze straf tegen hem geëist. Daarnaast heeft de advocaat-generaal gevraagd om hem voor een periode van 6 jaar te verbieden zijn beroep uit te oefenen in enige ziekenhuis of kliniek. Hij wordt ervan beschuldigd een vrouwelijke patiënt te hebben verkracht in 2023. In eerste instantie ontkende hij en kwam hij met een hele andere versie. Nu zei hij dat zijn eigen nieuwe advocaat hem heeft geadviseerd niet te liegen in de rechtbank en te vertellen wat er is gebeurd.
Volgens hem heeft hij seksuele gemeenschap gehad met de vrouw in het ziekenhuis, maar volgens hem gebeurde dat met wederzijdse instemming. De vrouw verklaarde echter bij de politie en bij de rechtercommissaris dat er nooit sprake is geweest van seksuele gevoelens voor de verdachte. De vrouw was opgenomen in de paasafdeling omdat zij mentale problemen heeft en dat maakt het volgens het Openbaar Ministerie alleen nog maar erger datgene wat de man gedaan heeft. Vierde Curaçaoenaar opgepakt voor aanslag. Het gaat om in Nederland. Er zijn in totaal 5 mensen aangehouden voor aanslagen. Onder meer bij een synagoge in Rotterdam. Het gaat om antisemitische aanslagen. En er zijn dus 5 verdachten aangehouden, waarvan 4 met een Antilliaanse achtergrond. Het gaat allemaal om mannen van jonge leeftijd, 18, 19, een van 17. Allemaal uit Tilburg. De Telegraaf heeft het over voedsoldaten. De jongens zijn ingehuurd om explosies te veroorzaken en stichten van brand. Maar ze hebben verder geen verbintenis met het doel, namelijk de antisemitische aanslagen. Geïnspireerd door de oorlog die nu plaatsvindt in het Midden-Oosten en tegen Israël. Maar de mannen zijn gewoon ingehuurd om dit te doen. En er wordt nu gekeken welke straf zij daarvoor krijgen. De voorrondes van Cantador Mayo zijn afgerond. Dat gebeurde gisteravond. De eerste 3 voorrondes zijn nu achter de rug. En het festival, dat wordt georganiseerd door Fondation JAG in samenwerking met Bold Stars, werd gehouden in Kunukuli Chongmi in Seridomi. En daar vindt ook de finale plaats. Zaterdag is de finale. Aanvankelijk deden er 62 composities mee, waren die ingeschreven. Uiteindelijk werden er 55 uitgevoerd. En op elke avond bracht elke keer een lied een verdieping in onze cultuur en geschiedenis, zoals dat zo mooi heet. We gaan even naar een break, we zijn zo bij u terug. Toen ik op zoek was naar een auto heb ik eigenlijk rondjes gereden om het eiland. Mijn vader vertelde dat ze hier hele betrouwbare Chinese auto's verkochten. Dus toen ben ik ingestapt. Er was eigenlijk al direct een klik, voelde me heel erg welkom. Geen enkele vraag was te veel. Als ik tussendoor ook even appte omdat ik vragen had, werd het direct beantwoord. Hele fijne service, heel vriendelijk. Ik ben heel blij mee. En voor mij heb ik vooral gekeken naar de prijs-kwaliteitsverhouding voor een auto. En Dongfeng biedt heel veel functies voor een betaalbare prijs. En dat maakt het voor mij heel erg interessant. Daarnaast heb ik ook heel veel research gedaan online. En kwam Dongfeng er ook echt als een betrouwbare goede partij uit met goede reviews. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. From the field to the road. Drive like a champion. With Select Automotive. Select Automotive e Banco di Caribe tá invitado na nos Promê Car Show de Anha. Passa na Banco di Caribe essa linha, já sabra, 28 de março, e 10 horas ainda até com 6 horas da tarde. E será conhecido o modelo mais popular de Volkswagen, Audi, Seat, GAC e Mazda. Recebi televisão 65 inch com compra de boa auto e também desconto off cashback. Tem com 10.000 florin. Aproveitar de interesse favorável, financiamento de 7 anos e oportunidade para ser boa fiança com 0 na mão. Não está guardado, já sabe 28 de março, na Banco di Caribe Salinha. Zoals ik al zei, we staan hier bij Habai. Hierachter is de aula en daar vindt zaterdagavond een poetry slam plaats. Wat is dat precies? Het is een Caribische poetry slam. Het wordt georganiseerd door CARICON in samenwerking met Festival Wintertuin. En we spraken met Steve Russell van CARICON en met Jury Olteten van Wintertuin. Kijk naar het interview dat ik met deze 2 heren had. Mr. Steve Russell, you're Executive Director of CARICON, and CARICON is the Caribbean Literary Culture and Heritage Organization. Welcome to Curaçao. Thank you. You're here for a special occasion because on Saturday, 21st of March, there will a poetry slam. For all our viewers who don't know what's a poetry slam, can you explain us? In simple terms, a poetry slam or spoken word competition is basically a competition where poets
speak from the art. It entails the rhythm, the words, using your words to paint pictures for an audience. So that's what a poetry slam is basically. And in our edition, we have 8 countries represented from across the Caribbean, 11 contestants who will be showcasing their talents and showcasing their craft. Is it only showcasing or is it also like a competition? It is competition, but we like to say friendly competition. Yes, because the art moves people in different ways. And so at the base of what we're doing, we'd love for the art to move the people, the audience, and then we can talk about the competition side. Because if you do great art, the competition becomes secondary, and in turn, it's more about giving a good evening to the people present. Because when I talked with people about poetry slam, some of them think it's like a rap battle, but a rap battle is more kind of aggressive and trying to dominate your opponent. This is more the art of culture, the art of the spoken word. The art of the spoken word, the art of people digging deep into our theme, which is speak truth, speak life. What does that mean for a poet who is from St. Martin or a poet who is in Curacao? It might be different, but the audience is so diverse, so there's always something there for everyone who comes out to the Poetry Slam this Saturday. And that is the beautiful thing about the Caribbean. There's so many countries, there's so many cultures, there's so many diversity. When you bring it together, it's going to be a lovely evening. Yeah, as I said, it's like cooking. In the Caribbean, we don't cook with recipes. We cook with the instinct from our ancestors. So we put a little this, a little that, and that's what we're doing here on Saturday. We're bringing in, as I said, 8 Caribbean countries. Caribbean, we operate in a 4 linguistic group type of rotation. And the only one that's missing from this competition is the French. And so next year, we're heading to the French Caribbean for the Poetry Slam 2027. Juri Oldheten, uitvoerend directeur van Wintertuin Curaçao. We spraken net met Steve Russell over de Poetry Slam hier zo. Hij legde wat uit. Klinkt heel interessant. En wat is de rol van Wintertuin? Wat is de rol van Curaçao hierin? Wij zijn de lokale partner. Dus Steve heeft dit 2 keer eerder georganiseerd. De eerste keer in LA in 2023, vorig jaar in Jamaica. Dat is een mooi rijtje, LA, Jamaica, Curaçao. Niet slecht, toch? En hij heeft ons benaderd omdat hij graag ook iets wilde doen in dit deel van het Caribisch gebied. Ja. En wij zeiden meteen ja, absoluut. Ja, mooi. Want we willen sowieso meer de verbinding leggen met andere Caribische eilanden. En samenwerken met andere Caribische organisaties. Dus de link was snel gelegd. Ja. Toen hebben we een open call georganiseerd. Dus voor alle woordkunstenaars van het Caribisch gebied, die mochten allemaal meedoen. En daaruit hebben we een selectie gemaakt. En dat zijn de mensen die dus morgenavond komen optreden. In het Engels of in welke taal doen ze dat? Daar zijn ze vrij in. Ja. Dus we hebben een paar mensen uit Puerto Rico, die gaan in het Spaans optreden. Uit de Engelstalige eilanden, dus van Grenada, Barbados, Trinidad, Sint Maarten. Die gaan, de Puerto Ricanen in het Spaans, uit de Engelstalige eilanden in het Engels uiteraard. En dan een paar Curaçaoënaars, gedeeltelijk Papiamento, gedeeltelijk Engels. Het is wel mooi, hè? Het geeft echt de diversiteit van de Cariben aan. Absoluut. En moet je er literair onderlegd voor zijn om hiervan te kunnen genieten? Of kun je gewoon denken van, laat het maar over me heen komen? Ik denk dat laatste. Het leuke eraan is denk ik dat het heel laagdrempelig is. Dus de artiesten die gaan ieder in 2 rondes 3 minuten optreden. Dus het is heel kort. En daarna gaan ze echt laten horen en zien wat ze te bieden hebben. Dus laat het gewoon over je heen komen. Je hoeft geen voorkennis te hebben. En zoals Steve al aangaf, er is een thema. Dus Speak Truth, Speak Life. Ja. Wat een heel breed thema is. En het is denk ik heel interessant ook om te horen en te ervaren hoe artiesten dat interpreteren en overbrengen op het publiek. Dus er wordt gestemd door een jury. Van de 12 artiesten gaan er 5 door naar de finale. En daardoor worden 3 winnaars geselecteerd die hele mooie prijzen ook gaan winnen. Dus het is een vriendelijke competitie, maar ze gaan wel echt hun best doen om iedereen te overtuigen van hun kunnen. Maakt Curaçao een kans voor de finale? Absoluut. Nou, goed, we hebben superveel hele goede artiesten. We hebben er 3 dit jaar die meedoen. Noemi Elisa, Tina Kroles en Aline Abdul. Alle 3 dames. Alle 3 super getalenteerd. Aline Abdul heeft al een boek uitgebracht via ons. Tina Kroles gaat het dit jaar ook doen. Maar we zijn objectief. Dus ook al dragen we Curaçao in ons hart, iedereen maakt natuurlijk een goede kans om te kunnen winnen. Hey, ik vind het heel leuk. Ik vind het een mooie organisatie, een mooi project. Even praktisch, hoe laat, waar, wat zijn de kosten? Hier bij Theater Aula Habai, prachtige locatie. Ja. We gaan zo ook een filmpje maken dat mensen weten hoe ze hier kunnen komen als ze de weg niet weten. De deuren gaan om 6 uur open. Het event begint om 7 uur tot 10 uur. Mensen kunnen kaartjes kopen bij Caribbean Ticket Shop online. En als er kaartjes over zijn aan de deur, maar wacht niet te lang,
Want er is niet capaciteit voor heel veel mensen en we willen het Nee. wel prettig houden voor iedereen. En hoe duur zijn de kaartjes? Kijk eens in de voorverkoop 20 gulden, aan de deur, als er dus over zijn, Ja. 25 gulden. Nou, mooi. Stelt niks voor. En we hebben ook lekker hapjes. Ik wens jullie heel veel succes. Dankjewel. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want in Colombia is er sprake op sommige gebieden van overstromingen. In de Colombiaanse regio Cundinamarca hebben verschillende overstromingen veroorzaakt in verschillende wijken plaatsgevonden. Bewoners zijn getroffen, er zijn minstens 14 incidenten geteld en vele huizen staan onder water. Rivieren en beken zoals de Rio Botello traden buiten hun oevers en dat zorgde ervoor dat water soms in de huizen tot meer dan 1 meter hoog kwam. Hulpdiensten, waaronder de brandweer, politie en het Rode Kruis, hebben de hele dag gisteren pompen- en evacuatieteams ingezet. Meer dan 1000 mensen werden overgebracht naar tijdelijke opvanglocaties en daar werd voedsel en basisvoorzieningen uitgedeeld. Volgens de Nationale Meteorologische Dienst van Colombia kan er in de komende dagen meer regen vallen en dat verhoogt het risico op aardverschuivingen. En dat is geldt dan vooral in de nabijgelegen Andesgebieden. Die zijn al verzwakt door de verzadigde grond, dus behalve de overstromingen moet ook daar rekening mee worden gehouden. Laat hopen dat alles goed gaat voor onze Colombiaanse buren, om het zo te zeggen. Dit was Extra Journaal. We zijn er maandag weer. Ik wens u een heel fijn weekend. Allerbeste. Tot ziens.